Het gebruik en de handel vond plak in Wenhuizen, dus bij mensen thuis. Ouders, maar ook de jongeren onderschatten het probleem. Dat stelde de politie in gewoon gevallen van verrassings. Bij een inval in de woning, daar waren diverse minderjarige gebruikers. Dan troffen we daar een meisje aan van 14 jaar. En ze was volledig oud, dus ze was volledig niet meer bij de tijd. Niet meer aanspreekbaar. En toen we haar later daarop aanspraken, maar ook de ouders, werd er gezegd van ach, daar moet je je niet mee bemoeien. De politie had ook met tientallen broekers praat die het van de verdachten kocht hebben. Een groep daarvan krijgt hulp van verslavingszorg, omdat ze het alleen nog net onkennen. Het handelen ontstaat bij jongeren vaak om het in wat regelt voor een groepje. Ja, dealen, dan denken mensen vaak dat iemand met grote hoeveelheden rondrijdt of rondloopt. Maar het gaat vaak om wat kleinere porties. En dan wordt er vaak gezegd, oh, ik neem dit wel even wat hiervan mee of daarvan mee of daarvan mee. En eigenlijk is dat ook dealen, want je verstrekt het tenslotte. De politie had sporen van andere regio's en sluit verder onderzoek en aanhoudings net uit.